Weet je, mensen, het wordt gewoon kleur bekennen. 17 maart komt eraan. Ik ga jullie vragen. Gaan jullie stemmen op een zwart persoon? Tuurlijk. Tuurlijk, het komt er zo vrolijk uit. Mag ik vragen op wie u gaat stemmen? Het is heel simpel, bij 1. Bij 1, heb je het gehoord? Bij 1 heeft al 1 stem erbij. Oh ja, dat zien we wel. Dat weet u nog niet. Als ik daaraan kom. Ik ga wel stemmen, maar ik denk niet op zwart. Op wie gaat u stemmen? Blanco. U stemt altijd blanco? Niet altijd, maar nu wel. Ik ga sowieso stemmen. Gaat u stemmen op zwart? Sowieso bij 1, G. Kijk die glimlach die op een gezond bij 1. Respect. Ik heb nog niet over nagedacht. En u, gaat u stemmen? Ja, ik denk van wel, ja. Gaat u stemmen op zwart? Ja, nu kan ik dat niet wat bepalen, ja. 17 maart komt eraan. Hoe lang moet u nog nadenken? In dit weekend. Ik heb het heel druk. In dit weekend zeker. Gaat u een mooie beslissing maken? Ik ben eigenlijk niet van plan om te gaan stemmen. Waarom niet? Gaat u stemmen op zwart? Ik weet nog niet, maar ik ga wel iets goeds kiezen. Zeker, 100%. Op wie? Bij 1 ga ik stemmen. Ja, nee, NDP toch? Is niet in het land. NDP is van Suriname. U stemt op wie? GroenLinks. Dus binnen GroenLinks hebben we wie op de lijst? Is niet een Simeon Blom op de lijst? Ik heb al een keer voor DENK gestemd. Maar dit keer stemt u GroenLinks? Ja, GroenLinks. Ja. Kijk, ik ben nu nog niet eens zeker op welke partij ik ga stemmen. Nee, ik moet ook zeggen dat kleur voor mij geen rol speelt op wie ik stem. Het gaat bij mij echt om wat zijn de standpunten en wie kan ze goed naar voren brengen in de Kamer. Voor mij zwart, wit, bruin, paars, voor mij maakt niet uit. Maar bij mij gaat het meer erom van wie komt met de beste, wie heeft de mooiste plannen om Nederland toch naar de top te brengen. Het gaat niet om de kleur. Het gaat echt om waarvoor ze staan en wat ze presenteren. Dat is belangrijk. En daar ga je nog even je tijd voor nemen? Ja, zeker. Gaat u stemmen op een zwarte politicus? Ik stem op iemand die mijn belangen behartigt. Of het nou meneer, gaat u stemmen op zwart, ja of nee? Ik weet het nog niet.